De lat ligt inmiddels op een hoogte van 4,26 meter. We gaan zo dadelijk kijken naar de Nederlandse recordhoudster met 4,55 maar liefst. Femke Kluim, zij staat klaar voor haar eerste poging. De eerste poging gaat nog niet lukken, maar de vrouwen 400 meter komen richting finish. Ik zie ze aankomen, Frans, dankjewel. Het is Kibibe Mazeland in baan 3, dan leven voor Unitas die aan de leiding gaat. Maar het wordt zwaar natuurlijk op die laatste meters van de 400 meter. En daar komt met 3,24 Danique de Haan opzetten, waar ik het al over had. De atleten van AV34, de winst is voor Danique de Haan. Deze